Op 9, 10 en 11 december organiseert NAX in samenwerking met Stichting Vlegwerk het theaterspektakel De Blankofficier. Hallo, ik ben Pret. Ja, mijn naam is Pret. Wij nemen nu terug in de tijd naar 1840 om te zien hoe het leven van een blankofficier eruit zag. 1840? Dat is bijna 2 eeuwen geleden. Dat klopt. De regie dat ligt in handen van Hans van Egten en Michael van Hetten. Dus 9, 10 en 11 december zien wij jou in NAX. Ja, maar hoe kom ik daar? Dat is aan de Thompsonstraat nummer 8. En we starten om 7:30. Een kaart kunt u kopen bij de administratie van NAX en de castmembers voor maar 150 SRD. Mami de kele,